toen was het tijd om kerst te vieren met mijn huisgenoten. Poe, Stronkboy en Misha Kat. Samantha, die zat er niet bij. Die hoefde ik er even niet bij te hebben, want die, Nou ja, dat is nogal persoonlijk. Misha Kat, we zijn nog niet begonnen. Nu de tips om geen ruzie te krijgen met kerst aan tafel. Het schijnt zo te zijn dat kerst de tijd is waar de meeste ruzies zijn. Maar dat hoeft helemaal niet. Dat hoort juist een tijd van vrede te zijn. Misha Kat? Nee. Zou op de stoel blijven zitten, hè? Het eerste onderwerp om te vermijden aan tafel met kerstfeest is politiek. Dat is één van de onderwerpen waar misschien wel de meeste ruzies door ontstaan. Ik ben Stronkboy en mijn mening is heel belangrijk, ook met kerst. Ik wil mensen overtuigen dat Sigrid Kaag een heel bijzondere vrouw is. Ik ben Poe en mijn mening is heel belangrijk, vooral met kerst. Ik vind Thierry Baudet een enorme held. Hij is nog een grotere held dan kindje Jezus in de kribbe. Als Napoleon nog zou leven, dan zou ik op hem stemmen. En ik vind dat mijn huisgenoten dat ook moeten vinden. Maar aangezien regel 1 was om niet over politiek te praten met kerst, is dit hoe je daarmee om kan gaan. Nou, het is heel simpel. Als jullie niet ook met mij meevinden dat Lodewijk Napoleon de beste politicus is en dat we op hem gestemd zouden moeten hebben als hij nog zou leven, dan is er niks te eten vanavond. Ja, ik ben wel de broodwinner hier thuis, hè? Een ander onderwerp om te vermijden met kerst is geld. Want ja, je wil natuurlijk niet dat degene die naast je zit zo ongelooflijk jaloers gaat worden omdat jij het wat beter hebt dan hij. Ik ben Stronkboy en ik heb heel hard moeten werken voor mijn geld dit jaar en ik kan nauwelijks... Ik heb lekker een beetje lopen speculeren dit jaar en ik heb echt met veel geld verdiend met Floki Inu. Ik heb echt zin om dat te vertellen. Volgens mij gaan ze mij dan echt zien als een held en ook een beetje jaloers worden. Dat lijkt me wel relaxed. Ook niet dat ze nu weer de hele avond over cryptocurrencies gaan lopen, ouwe hoer. Daar heb ik echt helemaal geen zin in. En ook hiervoor is een hele goede oplossing. Mocht er dan toch iemand praten over geld, ja, dan kan je de regels natuurlijk veranderen. Ik heb een nieuw socialistisch systeem bedacht voor de huur voor volgend jaar. Dat betekent dat je 1% van je vermogen betaalt aan huur elke maand. Dat betekent Stronkboy. Jij gaat volgend jaar 10 euro per maand betalen aan huur. Poel. Jij gaat volgend jaar 10.000 euro per maand betalen aan huur. En de laatste, maar allerbelangrijkste tip is heel veel drinken. Zoveel drinken dat je vrienden niet meer weten waar je het over hebt. Maar er zijn wel grenzen. Hé jongens, ik vind Napoleon echt een hele goede gozer. Hier ligt de grens, want hier heb ik veel te weinig gedronken. Ik bedoel dan de ondergrens, want je kan nog steeds horen waar ik het over heb. Nu dan even de ondergrens, waar het begint en waar je dus niet meer verstaanbaar bent met al je meningen. Oh, poeh.